archimang, lukumang, nana sasa bayo kromo we wato wala mala. Sobuso na de chief ma maser na mi karjaso. We baro di Noord gomit Zuid, Oost gomit West, wins spede ari story baniko archi de prespatori. En tide archi man lukumang, archi vrouw luku wis dong nanga wa man di bufurs man be for wat dag masar gambo besas dange ma jimi na wa primeur na wa biji garani bis don janga barayogi ka ini. Dank u wel, meneer Gambo. Nagimi ook toen al een premier fusdo ng Masra Gambo in ang programa tide. Masra Gambo, ano ang so marmang Masra Gambo subside sa na kondre. And Masra Gambo ito yung best kutyara boskopu di alasma fa kondre. Meg de man arki boom. Meg de man verstaan boom. Safe sa. En pewego. En pewodoro. So, dan nasasabayo kromo we wato uyerek ba. Dus masarayogi ajesha opa velji. Ma yere no masarayogi. You de ina coalitie sobuso ina granlanti kurtoso. Fasane wakadape du bijing. U ati no be beefi. E praxer tak fawok moto uitasandis du go sha morse rei. Duku ina kurtoso fu granlanti. Ja. Karena krut oso fa kondre. Ja, Pa volk. ja, Dat na parlement. ja. Dape we proberen fugi richting na a kondre. Ja. En a richting we gi na nga wette sa we meki. Na wette sa we corrigeer, wette sa we verbeteren. Omdat wette en meki gi a samenleving. Voor besturen a samenleving. Ja. Maar ook toe ushi in a begin daar regering ka parlement eerste lezing president kon na ministers stelde man voor Ja. dat na vroeg in juli 2020 Ja. dan toen a regering hoor een presentatie via parlement dat veel knapu Ja. en moet ik eerlijk a presno boom veel ben knapu A veld, a voetbalveld. veld veel ben knapu toko modro bigi grassi to Dus ben je nog maar play on bijna wedstrijd. in een play boom fasi sa veld bende Ja. en ondanks dat a veld bende so unu ati no ben naki Oh, wan trafasi uba dekati. normal omdat ua bribi in alasranamang dat alasranamang au poten anu poten skouru ondra uroko fa kondre en dan na verloop van tijd a veld au kon a beste veld voor a kondre Ja. a beste veld voor a regio en zeker unu no ben vrede omdat a kaptein van Boto Ja. na president van Kondre meneer Santoki Ja. amang bewijs in a verleden dat taman doro in een presi voor bestuur wan presi Ja. voor draai wan ministerie Ja. dan alamai pure atigama dan Juist. na samde na Mooi so zo. ben waning maar natuurlijk want geen verschil de Masra Gambo nono ama na regeringsleider Ja. en nono ama abi voor rekening kinso na den traumatisering Oh, na combinatie Ja. na den coalitiegenoten voeng Ja. en a tempo sa Masra Santoki abi Ja. en minetak takru fusma Ja. ma a realiteit de so Ja. say dueng mi futaki dat alamang in a coalitie no aba tempo sa Masra Santoki abi dus teya long no go goal Ja. de sitak want to man de bijna tapatrago lete an amano adoro me de fel niti Dus dat want taki sami efo dat- mino kotimo fo. Sami efo stati doro fesa gol da kuta ki wala ya bal. De skopa na ka man futu. Dan o man fino de fanga bal. fanga bal dus dan dati stagnera uro kop chinso en usita nitins alamang in a coalitie ben de bereid futek a verantwoordelijkheid voor pur a kondre uit a modro Ja. in sang a kondre ben fasi en mineskop tegen een man Ja. maar zo'n voorbeeld na NPS bijvoorbeeld Ja. die NPS takita mino play moro Ja. to de man bedena coalitie
En terwijl de Madina coalitie 1-2 month MPS, Ja. ano alamang Nee. 1-2 month MPS, Ja. de mai skopa president continu. De mai skopa president continu ook toe in het parlement, terwijl ja coalitie. Ja, ja. En zo hebben wij het niet geleerd. Nee. Meneer Venetiaan is 15 jaar lang president geweest. We hebben in een combinatie samengewerkt. Ja. En altijd zijn er issues in een combinatie. Ja. Maar sa ube sabi, sa u leri, sana ulu kulturu, we ondersteunen a president. We ondersteunen a president maximaal omdat we deden in een coalitie samen. Ja, ja. En nooit in een 15 jaar, een VHP parlementariër of een prominent lid van VHP skop tegen president Venetiaan. Nee, Nooit. me no make dat mee. Nooit. We hebben ondersteund. En waar er issues waren, dan spraken leiders dat binnen de kamers. Dat zijn En het dat takin werd oso. Oso, en dan werd het opgelost. Ja. Zap Masra Rogers, me leerwan af Masra Rogers. Amantaki, familie man drong, wenak nanga Foru wiri. Mooi zo. Sabi to? Ja. Maar no, we shita familie man drong, we nak nanga chaplati. Na a cheplati bijitichi. Da aan euro ko. Nee, ane Aan worko. euro ko. Nee. En daarom, wat dat betreft, midden rechtlijnig, ook mo po uit de coalitie, daw kom po. Ja. Daw nom ko begi via achterdeur. Ja. Lip dat gim. Kom op. Weg is weg. En laat die president alle ruimte hebben om zijn tweede helft te spelen. Mooi zo. Want nu we door een pisi van tweede helft. Uno go tum si diep in de tweede helft. Maar mi wan actie masara yogi, want je na parlementariër, i den garanti kudo so. Fa you eshi taki, ishi leka tweede helft sa go. Luko, Masra Gambo, Tewan play one tweede helft. Ja. Dan sabi fa is de helft binnen. Ja. En we begin nou een 0-0 stand Ja. in de eerste helft. Maar we begin play op een vallen takuru voetbalveld. Dus dat want taki netjes kans voor lei wan bal. Niet eens ik kan loon vast. Ja. Kom, brokas aan dit even. To, do begin. Dalag de mau leg, want to mau leg dat jogi luka baka. Ja. Maar teno luka baka ino gafesi. De no sap sumana you talk. Ino sap pik moto. Te u begin in 2020 juli. Da money no bendi na kondre. Da kondre ben fasi kaba, kondre ben jam kaba. Ja. En eerste voorbeeld. Masra Bouter se kar meneer Santo gekomen dat jere mi fasi take over. Om ino mapai lanti ro komamuni. Ja. En ondanks dat Masra Santo kino bende regering ete. Ja. Nanga a vertrouwen sama be abi ama losa problema. Mooi zo. Dat allemaal kies money. Ja. Daar begint het spel in de eerste helft. Ja, ja. Dat de 16 juli took over, dat je ziet dat centrale bank legi Asker. negatief 100 of 60 of 62 miljoen schuld bij de centrale bank. Ja. We zien dat alle banken voor ons legi. Ja. Kasreserve bijna 200 zoveel miljoen. Freak mo po pago no sabi. Ja. Toch? We zien dat als schuld voor Akondre naar 4 miljard zoveel Amerikaanse dollars. Ja. Look, met tak den santisi. A 4 san saushi, die begin 16 juli, Ja. taka armoede in Akondre. Ja. Tranga lek nooit afesi. Maar wakti. Point of correction. Omdat die abisma no e wakato. Dat is mataki fosi a president dus fos Mazara Santoki. De no be pina. Yep manga pistor dati. Meka san komorop kring. Te you klaar alla money voor centrale bank. Ja. Bijna 800 miljoen. Voor bij ayong ng tata. Ja. Da, inderdaad. Afvallig bij Apjang. Ja. Te gebruik bijna 200 miljoen kasreserve voor alle den bangen. Voor bij ayong ng tata. Ja. Da inderdaad. Afvallig ayong ng tata voor yang. Ja. Te iwaka hergurun tapo itek lening. Ja. Totaal samen alleen door bijna 4 miljard Amerikaan dollar. Ja. Dat inderdaad afvallig bij Abi Pinso ja. Ja. Maar sa inovertera afvallig Ja. dat in 2010 Ja. ite kwa koers voor 82 Amerikaan dollar. En die Zo. ook gue, Ja. a koers bende 22, 23. Fadu kom.
So, Fadu kong, taka koers doro, voor 280, go 22, 23. Dat wan taki, in a 15 jaar, idu sani sano boom. mooi zo. Idu sani sano boom ga kondre, ga ontwikkeling van kondre, ga economie van kondre. En dat meki, tak uben taki in 2020, we gaan dit land uit die crisis helpen. Ja, Dat wan taki, uben taki tak a kondre din wan crisis, a kondre din wan big crisis. En met kargi, zijn de voornaamste van die sabing veroorzaakt a crisis. Dus, dan mag je harwan duku ga volk, ja, maar alleen dat afvalk no mashi, sande baka duku. mooi zo. No, upura duku. Dat je sande baka duku. Oké. Kondre sker, kondre fasi, kondre failliet. Ja, Dat na a veld, dat na a begin situatie van regering is. No, je lukt Sri Lanka. Sri Lanka, de man tek paiman, te de man amor, de man pai. ja, Saipsa. Na den bedrijf, na den kondre, pe de man betek paiman, ja. de kondre sakaka Sri Lanka no de. Tak, hey, you airlines, moet ik in beslag no. Dus in luchthaven. Toch? Ja, You haven pe bote kong, ja, moet ik hier, ja, a bedrijf disi pe krokodala, miauw te kiere. Zijde, omdat de man pour de money. juist. Omdat ino man pai. Sa a regering dis do, a regering dis kong shasani, Ja, a regering dis begin taki. A regering begin onderhandel. Nga de man zo'n pai. Ja. De schuldeisers zo boewekare. ja, En het kost die regering 3 jaren om te praten en te praten en te praten. En laatst enkele weken geleden ja, is die schuldherschikking een feit. Dat wan taki, u batak ang ala de man sa umpay, ja, u abuang agreement na nga de man, Yeah. fawo pay, ote wo pay, o langa o ook. langa wo pay, umen wo pay. Ja, En if you know do dat in Masra Gambo, en kom leggen ang tra voorbeeld uit. If mi gwa bangi no de, ja, of mi ben gwa bangi ba 10 jaar geleden, ja, dan betekent dat kere, give $50,000, mo do so. De man gimme. ja, Maar mi be abon planning voor pay. ja, Da mi no man pay, da sa mim do, mim gwa bangi baka. ja, Mim go taka nga bangi. ja. No so amaw sermi, oso amaw sermi linga, amaw Yeah. sermi. Alasan amaw sermi. Alasan if you. Omdat bangi moest vinden money. Ja, toch? En dat is wat hier ook zou gebeuren. Dan zouden we staatsolie verliezen. Ja. We zouden alle inkomsten op de haven verliezen. We SLM, zouden SLM verliezen. We zouden luchthaven. alle principes stranang ekis chinso money. Al dat geld zou gaan naar de schuldeisers. Ja, Toch? Dan zouden we met liggen. En dan zou die koers misschien 1 op 200 en 300 worden. lek fabe de Dan- wajar ting. Dan zou niemand naar school kunnen gaan. Dan kan de ziekenhuis met tapukaba. Ja, Dus veiligheid, nobody stref na kondre. nee. Dus tewe taki na nga desma fu unu ina kondre. En dat na afvolk, Ja, dat we proberen fu leg de ma uit. Tak asang sa regering dis over masrasan toki abende wan tumsi takrusan situatie. Maar toch je ziet dat de mai jepi, de mai broko, de mai taki, de mai los op. En een van de grootste dreigingen en gevaren, en dat is namelijk dat schuldeisers zouden komen in Suriname en alles zouden overnemen. Die dreiging is van de baan. zo. Je ziet, recent, gisteren was de president bij SLM op bezoek. Ja, maar voor zo go na SLM Tori, dat toch mi want de archimang, want leksa masara yogi taki, na vertolk a richting pe a regering go. Dus dat want taki, ku archi sa a presidente taki, want no a presidente tak over, tak a farago wai terafasi, a libi o de terafasi, i verstaan dat ku archi a president. Vanaf ons aantreden als regering om samen met het team van SLM te redden. En we staan aan de vooravond van 3 jaar verkiezingen 20 mei 2025. 3 jaar regering.
Maar laten we u terugvoeren. Want als we vandaag hier zitten, dan zien we alleen een prachtig vliegtuig met kleur. En we gaan richting Amsterdam vliegen met Atlantis. En natuurlijk zijn we blij. Maar ik ken die gevoelens. En ik ken die meningen. En ik ken de bezorgdheid. En ik ken die onvrede. Maar ik ken ook die onzekerheid 3 jaar geleden. Die we helaas allemaal vergeten zijn. Toen wij als regering daar zaten met het team van SLM. En een besluit moesten nemen. Hoe verder met SLM? En ik kan je zeggen, bijna iedereen was er mee eens. Gaan naar faillissement van SLM. Want de schuld was eerst 100 miljoen US dollar. Daarna met nadere berekeningen en koersaanpassingen naar 75 miljoen Amerikaanse dollar schuld. En dat geld was er niet. Niet bij SLM. Niet bij de regering. En dat was die sfeer daar. Maar gelukkig hebben we de meerderheid daar kunnen beïnvloeden. Maar zeker met mijn stem als aandeelhouder. We gaan SLM redden. En wat was mijn overweging? En dat heb ik daar gepresenteerd. Als ik een land waaraan ik leiding moet geven met 4 miljard Amerikaanse dollar schuld kan redden, wat is dan een SLM met 75 miljoen dollar schuld? Zo, dat doe je dat die, Masara Yogi. De president heeft dat over een tweede helft maanden. Maar go zo diepi in het dat die. Maar je best neemt aan over Sani. Maar volgens mij gaan we dat if you a tweede helft en dat die man te me artiewan onze sociale zaak. Pede man taki daar nou dan na 50.000 man dus a sociaal vangnet toch. Zij sapfator dat die. Sociaal vangnet. Ja. Nou, een uitvloeisel voor sociaal programma voor de regering. Ja. Maar sociaal programma sa de van nodig omdat boem volgens mij naar onder nomang door op dem door. Wat de money naar de inkomsten sa de maar. En daarom ter afronding voor de eerste speelhelft. Ja. Voor de tweede helft. Ja. Ter afronding voor de eerste speelhelft. Ja. Een sociaal programma. Dat uitvloeisel voor armoede zou take over. En dat Juist. president Feni en dan president Unusrefeno, steun aan president. Ja. Dat de man sa no man moro ala fasi lanti abifulanga anu gidewa. Zo. En een sociaal programma na gebaar sa lanti en meki giden potisma, maar ook de man de kinso tapa wa lader moro hida den potisma. Ja. Maar ano, een programma die smo wang a regering vooruit, meneer Gambo. Ja. Dit programma gaat naar 60.000 mensen. Ja. En nu hebben we al binnen 2 maanden Ja. 50.000 mensen 50.000 mooie people. al in kaart gebracht. En deze mensen worden geholpen. Maar dit is niet alles. Dit is ano ala moro de. Ja. Isabi, Masra Gambo, dat ala de man sa de loontrekker ergens. Ja. Ay rokok yuan basi yuan presi. Ja. Da regering kyawa ontwerp kon in een parlement. Pe u keur goed een wijziging voor wet om inkomstenbelasting. Ja. Dat we een taki no de assess adesso en dat zijn Masra Santoki dat alamang zij kies 7.000 en minder Ja. nepay belasting. Oké. Dat we een taki ook toe dape je hormon timoni etegi oso. Ja. Masra Santoki taki yere de ouders mafunu de biggest mafunu Ja. sa giden libi na den krakti Ja. da opbouw van kondre Ja. dat we op een ammonie voor de man dat ook toe. Ja.
Masra santoki opo AOV want to lazy. Ja, Masra santoki opo kinderbijslag want to lazy. mooi zo. Toch? Ja. En zo een aantal voordelen aan volk kiezen van regering. Ondanks het feit dat we Pinale Kondre heeft meneer Santoki voorkeur gegeven aan het volk om het volk te helpen met het minimale wat de staat kon verdienen. Om een groot deel daarvan terug te geven aan die samenleving. Dus if een regering dit deed, een regering, dan een regering zal niet vergeten aan volk. Zo, En maar even maar ja. Gambo. En misabi tak moro fukate, misabi. Ja, Misap tak unodoro etepe umdoro. nee. Maar de a regering disi, a president disi dankbaar. Ja, Tak a president dis abon bigi ati. Tak a president disi ne vergeten volk. Tak a president disi jepa volk. ja, ja. Alles wat de president kan geven aan die samenleving, geeft die president aan die samenleving. En terwijl een president een gie samenleving, de ziet dat het beleid van president is Mickey, dat een reserve van centrale bank, Ja, saben de bijna negatief zoveel, ja, doro no psa 1 miljard zoveel. ja. De ziet dat het beleid, een boembeleid van regering die ondanks fugapel begin, Ja, Mickey, dat alle kasreserve sa de mabe tek voor den bangi, regering roko nanga ala den sma, bouw op a kasreserve baka, psa bijna 300 miljoen. Nou, den bangi of unu knap moro stevig. Dit zijn zaken die wij dit volk moeten doorgeven en het volk moet bij de beoordeling van deze dingen meenemen in de beoordeling van die regering. Dat niet alleen dat de regering direct geeft aan die samenleving, maar dat de regering werkt aan een stukje stabilisatie. Welke stabilisatie resultaten geeft. Resultaten als 1. Nogmaals, monetaire reserve opgebouwd van Ja. 1 miljard plus. ja, 2. Reserve opgebouwd bij de spaarreserve, kasreserve bij de banken opgebouwd. ja, We zien het vertrouwen weer. Recent de man van IMF ben ja, ja. enkele dagen geleden. En staff level agreement de mij taki. Dat man taki. Ala den bigi man van Kondre nanga den bangi. De man kon overeen tak jere regering. Afas van je uroko in a Kondre voor herstellen economie. Ja. Voor pura Kondre uit de crisis. Wie de tevreden nanga dati. En daarom we gi agree. Voor asan dati en dat we carry staff level agreement. Ja. En no we go naar boord naar Amerika. Ja. En dat we keur asan goed. Maar natuurlijk, maatregelen komen. Het heeft het volk pijn gedaan. Ja. Het gaat nog een beetje pijn doen. Ja. Maar je ziet dat inderdaad, we gaan in een boerrichting. If internationale organisaties het tegen je dat hier, je hebt als IMF, ano Sinterklaas. Nee. IMF, ne wakana nga surtje in een zaka, tak boy je krijgt het kija. Ai, no. IMF en Na- luku resultaat. Na die hard. En te, a regering staan toki boekresultaat voor orde na contradictie financieel, economisch, monetair. Dan IMF taki, je verdient het. En Juist. het gaat door met je. En laten we één ding niet vergeten. Wij hebben 3 of 4 reviews niet gehaald. De Ja. man kon de maluku tak, no. De man kon de maluku, no. 4 lazy of 3 lazy. Ja. Unu no ben doro so far. Nee. Doro, amarki, sa de man put gunu. Ja. No udoro. Ja. En voor doro amarki zijn er maatregelen getroffen in het land. Nogmaals, die pijn hebben gedaan. Ja. Maar anos zo, tak udu de sani, voor pina, a volk, of make de man lei onder een situatie, maar voor herstel a kondre. Duurzame ontwikkeling. Zo. Juist. Itaka zuiver woord duurzame ontwikkeling. Dus dat want taki. Sa regering die se seti. En er zitten die na sa ba yokoromo wang. Er zitten die de nageslag. Meneer Santoki taki, tak mi ne bestuur a kondre, via komende verkiezing. Nee. Maar met bestuur a kondre, via komende generatie. Ja. Dat want taki, mo libuan stranang a baka, peu alasma tide, onze kinderen morgen en ook onze kleinkinderen overmorgen een goed leven moeten hebben in dit land. En met begi alasma, toch? Dat ik begrijp boem. En want to fout en meki meneer Gambo. Ja. En misref en liever kritiek. Ja. Want to fout en meki. Ik praat alles goed van die regering. Ja. Maar de hoofdlijnen welke deze president heeft uitgezet om dit land uit de crisis te halen, is eentje dat lofwaardig is. En dat moeten we, geef de keizer
Wat de keizer Wat de keizer toekomt. Ja. En if agrani ekong masra Santoki toe, dan moeten we bereid zijn. En mans genoeg zijn te zeggen, ja meneer Santoki, het is moeilijk, maar u doet een goede job. Wij begrijpen het niet altijd. Jouw communicatie is niet zo geweldig. Een aantal van onze ambtenaren functioneren niet. Maar net doen we boom, waardoor je kiesachterstand ook toe in Europa. Maar if Santoki no man sitting, dat is small zit kondre. Zo, maar Er je... is niemand meer in dit land die dit land kan leiden naar die betere toekomst dan Santoki. We hebben meneer Bout, meneer kost Basra Boutaire. Ja. Maar amang Granikba, die Indiaanse jongen van Kasewinika. Ja, me kago blo. Mekago Bloine Maka heeft zijn best gedaan. Ja. Ja, hij heeft zijn best gedaan. Hij heeft weinig resultaten gehad, maar hij heeft zijn best gedaan. Ja. Maar ano moro. Nee. Dus kogama rust. Zo, maar je no. Maar president tak on fallectori. Soms mo kare biji taki, mano, biji taki. A president taki, lek say taki toch? A president taki, if mi kan purwan kondere, uit dat toko. Dat sana wan luchtvaartmaatschappij. Je mag door dat even snel komt. Meneer Gambo, en met de kasan die in het parlement, en want dus maar die bron, amne spang, toch? Bakrata kiwi de schoen pas trekt hem aan. Aso. Dus in een contradictie, niet alle leiders. We hebben een aantal leiders in dit land gehad. Ja. En we hebben een aantal leiders in dit land. En niet alle leiders hebben het volk geleerd om de handen uit de mouwen te steken. Niet alle leiders hebben het volk geleerd om de handen in de modder te steken. Mooi zo. Niet alle leiders hebben het volk geleerd om voor zichzelf te zorgen. Ja. Waar de staat dat niet kan doen, dan moet een kleine groep die dat niet kan helpen. Ja. Masa siki, masa gehandicapt. Ja. Maar primair, de verantwoordelijk misrefi en de verantwoordelijk misrefi. Dat is true. Unom liep usrefi gilanti. Nee. Maar asandisi, prat ayung, prat boku, prat agutere, toch? Ja. Heeft ons in deze situatie gebracht. Zo, maar En je... wat we 50 jaar lang, 60 jaar lang, 70 jaar lang hebben nagelaten om te doen, Ja. vraagt men vandaag dat Santoki dat in die 3 jaar moet doen. Dat nou kan. Begrijp me? Om de eerlijk, om de Ja. billig. 2 is namelijk dat deze houding van leiders ook to meki tak urokomang Bumfuru presi hebben met de pet ernaar gegooid, Bakrabotaki. Dat want ik de man is van Faga go. SLM is een voorbeeld. Ja. Toch? Tata Group heeft Indian Airlines overgenomen. En bij Tata Group in India heb je 80 mensen, rekenkundig, op 1 vliegtuig. Die alles doen. Hier hebben we 2 vliegtuigen gehad. Ja. En we hebben bijna 1000 mensen in dienst. Van bedrijf uitrijden. I know go. Hier heb je mensen, hele families vliegen IPB. Waar mensen die ticket willen kopen, die ruimte niet eens hebben om een stoel te kopen. Zo, maar masara Even, yogi. even. Dat bedrijf broko, dat bedrijf broko, dat bedrijf broko, dat bedrijf broko. Deze regering, als deze regering niet was aangetreden, dat u kan dat SLM moet de historie. Lek van we leren hoe king voorzien, wat een moderne reisbedrijf Ja, in ja. Wageningen. Van we leren hoe king no de, wat een modern houtzagerij, Bruinsel, Suriname en vee. Zo, masara yogi. Zodat Ja, we no. onze kinderen leren. Ja. We hadden een oliepalmbedrijf op Victoria, op Patamaka, op Vedra. Zou SLM ook historie worden. Ja. Maar dankzij die inspanning van, en de president zei ook, dit is de laatste inzet die ik pleeg, hoorde hem een aantal maanden geleden zeggen. Want lot jugu, ook toen niet gaan toe Janko naar het parlement kritische vragen. En ik ben blij voor die regering, ik ben blij voor SLM, ik ben blij voor het volk van Suriname. Dat door inspanningen van de regering, met name de persoonlijke inspanningen van de president van dit land, meneer Santoki, wij een SLM hebben die 7 maanden geen cent heeft gehad van de staat en zelfstandig kan vliegen. Dat we een SLM hebben die vandaag
een bedrijfsvoering heeft welke rationeel is, acceptabel is en langzaam inderdaad het bedrijf gaat trekken uit alle rode cijfers. So ma masar santo, bitak masar. Masara yogi. Yere ja, de man taki botro switi, ma barim tapu, dat wat taki, a ten chisi, a yuruf mangayo. A dorok ba en isap tak yuru, na wa belangrijk zijn na grondap. Maar je tak wan san tak de regering die bede, no be leru no fu truswani na toko toko. We mi teken over. En mi etaki, trusjani na grond. Pran sani. Maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. Het nape kwa jaja sarana man. Het nape kwa jaja sarana uma. En mine na masar degne ti gambo. Makander masara yoga wan pos kopu ja Nee, volle. ik sluit aan, meneer Gambo, op wat u hebt gezegd. Doe je plicht als Surinamer. Zit niet te wachten op de overheid. Zit niet te wachten op anderen. Als je student bent, ga hard studeren. Als je arbeider bent, ga hard werken. Als je politieman bent, doe je werk goed. En als iedereen zijn werk goed doet, naar behoren doet, zich maximaal inzet, hebben we een collectieve prestatie geleverd, welke het land en de samenleving ten goede komt. En ten tweede, co-ondersteun aan Wroko, aan Boemroko, sa regering die ze doet, co-ondersteun aan president, voor plein van boen tweede helft, met dat aan einde voor 25, wiele kondre, de breedte dat we op zo'n regering, onder zo'n aanvoering van meneer Santoki, een regering dat hoop en vertrouwen geeft en verder zal geven. So, dat doe yere dati. Dat leksa masara yogi taki. Ala de sandisi e biji in you also. Da ye panyenga doro. Met aku granta yi te wantralis baka. Get up, stand up. Stand up